baby sloegen ze op de keien kapot. Mensen werden levend verbrand. En die vreselijke lucht van de brandstapels. Rook en roet. Waarom? Voor wie? Voor wat? De koning van Spanje! De koning van Spanje! Oorlogsteun tussen de katholieken en de protestanten. Opstandig Nederland. Maar met verdraagzaamheid kom je ook een hele eind. Die verdraagzaamheidstraining zal geen oorlog krijgen. Pak ze binnengelaten en te eten gegeven. Hier zijn ze! En bij wie moet ik zijn? Die oma kwam met die paard! Hebben jullie hem over mij? Goedenavond, ik ben de man van de waarheid. Mag ik u een vraag stellen? Waarom heeft u niet meegevochten in steun van de volk? Ja, ja, maar kom hè. Ik was op pelgrimstocht. Wist ik veel. Maar met een beetje inlevingsvermogen en begrip had die Spanjaarden kunnen afwimpelen. Grip voor de bloed dat de straten stroomde. En de vuren die de stad vernietigden. En het bloed dat ons plaveis doordrenkte. Het lijkt wel op heil tot oorlog. Mag ik u vragen of u zou hebben meegevochten als u erbij zou zijn geweest? Natuurlijk niet. Ik zou de vrede hebben bewaakt. Maar het was niet tegen te houden. Geloof ons nou. De beledigd ons. Wij werden uitgevoerd. En jij gelooft dat het voorkomen had kunnen worden? Weet je nog? We hebben hier besloten dat we schuldig zouden worden. Dat we de stad en de omgeving zouden beschermen. Als een vijand aan de poort was ook. Ja, ja, die eet. Ja, ik heb jullie heel wat keren vermoord. En daarna stonden jullie gewoon weer op. Ooit hebben we gezworen bij de schutter heen te zijn, indien we moesten vechten. En daar gaat het om, wat had jij dan gedacht? Ho, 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 ho. Hadden jullie het maar overgegeven, dan was het allemaal goed gekomen. Die rare koppigheid heeft jullie niets dan ellende gebracht. Steun is verstandig. Maar je bent onze vriend. En we hadden gezworen! Nee, ik was nog maar een kind! Zo makkelijk kom je er niet onderuit! Heb jij je ooit moeten afvragen bij welke kant je hoort? Wij wilden ons ook als veilig houden. Toen de Spanjaarden hun troepen buiten de muren gereed maakten voor een belegering. Maar in zo'n oorlog doet iedereen mee! Je moet kiezen! Goed zo! Laat het kiezen! Kiezen! Steun! Kiezen! Nu! Voor wie ben je? Ooit hebben we gehoord met de schutterij te zijn, in die we moesten vechten. En daar gaat het om. Waar had jij dan gedacht? Ik zal ook niet. Ik zal niet kiezen. Hier, dit is mijn keuze. De wereld in vrede. Wat er ook gebeurt. De boos is al jouw vriend. Hij is een vriend van de koning van Spanje. Dus ben ik ook jouw vriend. Huh? Ik constateer dat deze jonge pacifist wordt geconfronteerd met een keuze die hij niet wil maken. Kies hij voor je vrienden of voor het geloof? Laat me met rust! Deze jonge verenigingen zien is al tegen zo'n druk. De idealist blijkt niet zo zelfstandig als hij zelf aanvankelijk zelf dacht. Conclusie, die is steun, die is geen partij voor zijn vrienden. Wat? Lenny is je moeder! Je weet het doel! In een vracht gehuld door de straat te scheuren. Met het hoofd van de koning in je hand. Kijk, daar is de koning. Grijp je kant, zou ik dan zeggen. Je hart is een wezenhart. Pekschaduw, sleep me mee. En laat hem voelen wat wij hebben ondergaan. Yeah.
Vergeef me dat ik jullie waarheid niet aanvaard. Wreek ons overledene broeder. Daar staat de koning. En hier is het zwaard, broeder. Ik ben geen moordenaar. De eetsteun, doe het voor de kinderen. Ik kan het niet. Heel verstandig, steun. Steun en steun. En een onmaatschappelijke vriendschap.